Daarmee een aanvang nemen. Morgenavond de tweede editie van de Frisian Proms 2019. En morgen dan beginnen we met de finale van de Frisian Talent Cup hier in deze hal om 9 uur. We zijn er ook in het WTC Expo Hotel, tal van clinics. En ook hier in de hal te volgen. Ook aangespannen rubrieken. Dus we kijken alweer uit naar de dag van morgen. De hele groep hengsten komt binnen. Zo dadelijk de uitslag van de 7e groep. Tweede bezichtiging hengsten. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van groep 7. En we beginnen met nummer 209. Fors ontwikkeld paard met een mooie bovenlijn. Aansprekend in zijn voorhand, een reale hengst. Die in zijn manier van beweging veel front maakt. Ruim voldoende buiging en een spronggewicht heeft. Maar hij gaat niet mee omdat hij in zijn manier van bewegen zien we graag meer atletisch vermogen. Meer lichaamsgebruik. Dat gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan de uitslag van nummer 213. Een hengst met een jeugdige opdruk. Daar sprekend in de voorhand, veel rasuitdrukking. Goed stappend. Gebogen achterbeen. Dat zou hij wat meer functionaliteit in moeten, daar zou hij meer functioneel in moeten bewegen, gaat daarom niet mee naar de volgende ronde. Dan de uitslag van nummer 215. Een ruim voldoende ontwikkelde hengst met ruim voldoende rasuitdrukking, zou iets langer in de hals kunnen. Paard met veel schoudervrijheid in zijn manier van beweging, ook veel houding maakt. Maar hij zou er meer oprichting in de manier van beweging moeten laten zien. En ook de galoppade is erg moeizaam, gaat niet mee naar de volgende ronde. Van nummer 216. Een paard die nog zeer jeugdig is. We zien graag meer opwaartse bouw. Mooie kruis liggen, ook veel lengte in het kruis. Stap heeft ruim voldoende ruimte. Maar in de manier van beweging zien we graag dat hij meer oprichting toont en ook meer tot dragen komt. Heeft ook heel weinig balans in zijn manier van galoppade. Gaat niet mee naar de volgende ronde.
uitslag van nummer 219. Hengst die goed in het model staat, mooie halsvorm heeft, veel rasuitdrukking. Heeft ook veel buiging in de spronggewrichten. Stapt voldoende. Zou meer gebruik moeten maken van een bovenlijn, wat vooral ter uitdrukking komt is een moeizame manier van galopperen. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 223 krijgt een uitnodiging voor de volgende ronde. Nummer 229 krijgt een uitnodiging voor de volgende ronde. Nummer 238 krijgt ook een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 239 maakt met een mooie halsvorm, veel front, met een jeugdige opdruk. Onderhals, op een gemakkelijke manier van bewegen met veel spronggebruik. Maar we zien graag meer schoudervrijheid en ook het achterbeen wat meer doortreedt. Ook de galop die wat moeite mee, erg op de voorhand, gaat niet mee naar de volgende ronde. Met andere woorden, dames en heren uit groep 7 keren 3 hengsten terug in de derde bezichting. En daar staan ze op het scherm. De nummer 223, 229 en 238. Third inspection for the numbers 223, 229 and 238. Sichtung Nummer 3 für die Nummer 223, 229, 238. Troisième inspection pour le numéro 223. 229 en 238. Gaan we naar groep nummer 8.
Morgen terug in de derde bezichtiging. Voorop nummer 248. En dat is een zoon van Heike. En de rest, dames en heren, heeft één ding gemeen. Het zijn allemaal zonen van Johannes. Alleen de hengst voorop heeft dus een andere vader. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van groep 8. Nummer 248 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 250. Links met veel rasuitdrukking, correct van type. Heeft een lichtvoetige manier van bewegen met een goede houding. Maar zou daarbij met name in de galop meer oprichting moeten zien en ook meer lichaamsgebruik. En ook in de manier van draven komt de achterbeen wat van ver, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Bij 51 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 253. Een hengst die veel front maakt, die ruim voldoende manier van draven heeft met ruim voldoende spronggebruik. De galop zou meer geslotenheid. En heeft ook wat moeite mee, zou hij ook meer schoudervrijheid mee kunnen tonen en meer oprichting, gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 54 krijgt een uitnodiging voor de derde ronde. Nummer 255 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 256 krijgt ook een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Ook nummer 258 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging.
Uitslag van nummer 269 krijgt ook de uitnodiging voor de derde bezichtiging. Prachtig aantal hengsten wat doorgaat naar de derde bezichtiging. Uit deze groep 7 geselecteerd. Morgen zien we terug catalogus nummer 248, 251, 254, 255, 256, 258 en 269. Third inspection for the numbers 248, 251, 254, 255, 256, 258, 269. Sichtung Nummer 3 für 248, 251, 254, 255, 256, 258 und 269. Troisième inspection pour le numéro 248, 251, 254, 255, 256, 258 en 269. En dat betekent dat we met nog 2 groepen te gaan hebben. Op dit moment 40 hengsten hebben in de derde bezichtiging. We gaan even pauzeren. Een kwartier. A break of 50 minutes. Then we will start again. 4:30 vangen we aan met de 9e groep. Nog 2 groepen te gaan. Kwartiertje.